binnen dit jaar weer meer dieren vallen in het Frieske verkeer. Nou, daar gaat het om 29 verkeersslachtoffers en 23 vliegen. Een duidelijke oorzaak is net onder Jan. Wel is opvallend dat er een soort eenzijdige ongelukken tussen zitten. Het valt ik op dat een protte met een oudere fietsers slachtoffer worden binnen. Frieske musea hebben een goed jaar gehad. Het bezoekersaantal groeide maar gemiddeld goed 7%. Dat bleek uit een onderzoek van de regionale omroepen en de NOS. Keramiekmuseum Prinsessenhof zegt het bezoekersaantal maar haast 50% aannemen. Het Fries Museum in Ljouwert krijgt wat minder mensen door de vlier. De uitkiektour aan de A-Sam bij de Jouwer met Joert Oubrutsen. De tour is verkocht aan Bergsma Filmproducties in Jesterzee. Die zal een broekhorst filmstellage in het bedrijfsgebouw. De tour kwam jeder in het Nijs, doet een famke zwier verwoenen rekken nadat ze er afvallen die. Elke dag die een van de platen Bob in de tour losmaken terug vandaan. Juni is droeg, dan volgt het ruimwetter. Dan is dit een hudde zuidwestenwind. Het wordt 10 graden. Morgen krijgen we de zinnen erbij. Het is droeg en de temperatuur komt op 13 graden. Dus dit morgen wel een hudde zuidwestenwind.